Akrum rint wat skienne energie onbelangend vooruit op de provinciale trend. Dat die joert ook blijken bij de opening van het toeristenseizoen. De zogenaamde Reuzendij. Zij is droenroor een race met sloepen en een zinnenbootrace. 3, 2, 1. Op zich is het een heel actueel thema. En er ben hier in het dorp ik wel een aantal ondernemers. Die zijn actief op dat gebied. En we gaan hier natuurlijk bouwen de boer. En alles in feite wat in de provincie met duurzaamheid te maken heeft, daar komt bouwen de boer aan te pas. En hij is de initiator van de solarbootraces. Dus ja, zij is het eigenlijk ontstaan. Akrum is dadelijk ook het eerste dorp in Friesland dat een oplaadpunt komt voor alle elektrische voertuigen. Zij kunnen bij het nieuwe oplaadpunt zowel boten als auto's en fietsen opladen worden. Akkels vindt het net zo vreemd dat krijgt Friesland voorop rint met energie. Ik denk dat het ook wel komt omdat de Friezen hebben natuurlijk altijd een beetje het idee gehad dat ze onafhankelijk willen zijn. En met duurzame energie word je namelijk onafhankelijk. En dat denk ik spreekt de Friezen dus enorm aan. Hij denkt dan ook dat in Friesland uit 10 jaar alleen nog maar boten op energie varen.